Oeterbeek is de hofkapel. Jongen, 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 wat een hemdig zou. 40 jaar, dames en heren, pas beroest. We zijn bijna op weg naar 4 keer 11. Maar er is maar één zaterdag-menu nog over als we 4 zijn. Het is zo duurlijk aan de kusjes. Dat is 4 keer 11. En we mogen weer beginnen met samen te blazen. Lang zal die leven! Thank you.